denk ook gewoon dat niemand het op dat moment nog verwacht had. Ik denk dat iedereen op een sprint aan het rekenen was en dat er daarom veel renners zich hebben laten vangen. Toch zit je er met 5? Ja, wij zaten als ploeg, ik bedoel, voor ons is dit een kans die wij niet vaak krijgen, zo'n eerste rit, zeker met Jasper niet. En dat is toch al heel lang een doel van ons en ik denk dat heel de ploeg attent is geweest, de hele dag vooraan heeft gezeten waar ze vooral moesten zitten. Geeft het nog meer motivatie voor morgen, Mathieu? Als het jouw dag is waarschijnlijk. Ja, ben ik te vroeg? Ja, wel. Ik had eigenlijk ook geen fantastische benen vandaag, dus hopelijk morgen beter. Waarom? Ja, toch zat je erbij en heb je je effort kunnen leveren, toch? Ja, zeker. Ik heb kunnen doen wat ik kon en moest doen. Maar dat is natuurlijk ook een verdienste van de ploeg door heel de tijd gegroepeerd vooraan te zitten. Ja, maar naar morgen, wat zegt dat die benen dan? Ja, het kan zijn dat ze morgen een stuk beter zijn dan die inspanning van vandaag, dus daar hoop ik op.